Hello. Whoa, je ietsje dat je doorse. Gaan je later CBBC ALBA zo'n droog gram marschen? Gaan jullie ze tik zien? Wel, fijn te premiën, or gaan jullie ietsje maar rutten haar drogors a gummelestij, maar uit de jene van draast. Ja, het Nollaig. Jee, afis een geluk brandig Bekah, gaan jullie toch geen vachkel hakken? Een Nollaig zeggen. Oh, je zijn je drogors. Wel, na gaf drog. Had Joe Neil graag een goed, agus eens meer goed je houden en geiger. Ha Bekah aan een stage gemaakt brandig, lees glismanje geken wil een Nollaig seachad. Na geen seachad. Aniel, had dussen la Nollaig aan. Het hoosig een gooike la fichad. Aniel een Nollaig ach het hoosig la een Nollaig is een Noorsen een la diek is jaisen. Gadidu is goed tradition te ha present aardig aan zo'n dag la show eet. Perstak aan een kruif veer. Noorsen da hurter. Een Noorsen 3 jarken frangach. Agus kehed Jon a gedem. Koik vanjichen oor. Agus shia gjoi a bre. Jia kjara nesh. Ik ben Gary de presentation. Ik ga op de schagen, Gary. Knakta. Ha usse jidach durf. Nische, ha bissem kantoorstu nach rone presenten ha kjaaltje die tussen laan en Nollaig akkoordig roet, ach leeske wilsjen eed en koik of la, ha mi eed koik vanjichen oor aangoed. Met een hele hoorste roet, voelt u toen riech. Shit, John. Wat handig is dat zo? Maar je ik haal.